Ik ben hier joerd op het Brekkenpaad bij een van u's. Ik zocht die bankjes. Dat zijn belangrijke bankjes, want wij houden ervan om rondjes te rennen en elkaar te moertjen. En dan komen we elkaar zien, bijvoorbeeld op zo'n bankje. En dan kun je de vraag stellen, hoe is het nou met jij? Wist u dat vorig jaar 1900 mensen een eind aan haar leven maken hebben? Dat is 5 per dag. Ik schrik van die cijfers. En dat gebeurt ook in Zuidwest-Friesland. Dat is vanzelfs verschrikkelijk als mensen zo wrakselen met het leven dat ze denken dat ze er net meer uitkomen kunnen. En daarom, wat kunnen wij met elkaar doen? Soms kan een goed peteer of een gebaar elkaar echt zien helpen. Zo correct verschil maken kunnen. En dat kan heel lastig wezen, want hoe vind je de goede woorden? Daarom staat achter op deze bankjes een QR-code en dan wist naar de website van INI bracht en daar staan alle tips en handvatten om zo'n gesprek te beginnen, maar ook voor hulpverlening. Ik vind die eenzaamheid zo verschrikkelijk. Help mij om de stilte te doorbreken.